Dan kijken we de jongens van maken. Dames en heren, we gaan nu kijken naar de show van de Limburgse Jagers. Dames, u bent waarschijnlijk voor de eerste keer hier op de kazerne en u ziet een optreden van deze club waarin we met z'n allen ooit een keer hebben meegespeeld. Ik wens u veel plezier ermee. Reunisten, als u nu naar buiten komt, dan ziet u een geweldig optreden van het huidige fanfarekorps Limburgse Jagers.
Jongen, jij hoort daartussen, hè? is niet lang alweer. Gelijk eens eventjes voor.
Dames en heren, we hebben zojuist het optreden gezien van het fanfarekorps. Het is niet te geloven bij wat er nu gedaan is. Als u nu kijkt bij wat het fanfarekorps was in 1950 en wat het nu is geworden. De tranen staan eigenlijk in mijn ogen. Ik wil namens de reuniecommissie onze dank uitspreken, want we zijn eigenlijk een beetje bezig aan het min of meer afsluiten van het geheel en we stoppen er niet mee.
Ja, dames en heren, goedenavond. Dat was Mars Herenwijk van onze componist, Nederlandse componist Van Leeuwen. Ik neem aan dat in dit gezelschap de naam Van Leeuwen toch niet onbekend is. Kijk even in de ronde. Dat is een van onze goede Nederlandse componisten voor harmonie en fanfaremuziek. Goed, u heeft mogen luisteren naar uw eigen orkest, het fanfareorkest der Limburgse Jagers. U heeft al veel reclame daarover gehoord. Als ik doorga, dan zou het te veel chauvinisme worden misschien. Wij moeten dat op een andere manier natuurlijk voor u vertolken. En dat is probeer dan muzikaal dat voor u te brengen. Goed, ik voel me zeer plezier. Ik voel het als heel plezierig om hier voor u te musiceren. Allemaal muziekliefhebbers hier, zelfs muzikanten. Dat is natuurlijk ja, bijna één geheel, hè. Zo. Nou, wat gaan wij vanavond doen? Ik probeer niet ons kunnen te tonen natuurlijk, dat begrijpt u vanzelf wel. U bent zelf ook muzikant. Wat wij wel gaan doen, om een greep uit ons repertoire te doen, wat wij daar in West-Duitsland doen. Want u begrijpt wel dat je met zo'n korps, u heeft het al gehoord, die steeds wisselt, nauwelijks tot vreselijk hoge prestaties kunt komen. Dat is niet mogelijk. Maar wat wel mogelijk is, om tot een bepaald niveau te komen, om uw naam daar in Duitsland hoog te houden. En ik geloof dat het nog steeds gelukt is. Ik zal een klein beeldje geven hoe het daartoe gaat, maar dan moet ik hier in het gebouwtje maar houden. Als muzikant zeg ik, we hebben dat uniform aan, we zijn ook militair uiteraard. En we krijgen de gelegenheid van onze bazen om daar te kunnen oefenen. Velen uit uw tijd, die herinneren, uw eigen tijd dan, herinneren zich de repetitieochtenden met geweerlessen en veldoefeningen en ga maar door. Maar er moest van alles gedaan worden. Nu is het wel zo dat wij daar in Duitsland een bepaalde taak hebben. Wij moeten namelijk u vertegenwoordigen, dus Nederland in het geheel. Dat men de Duitsers dan en ook de andere mensen, de toeristen die daar komen, dat kunnen ervaren van kijk, dat is een Nederlands orkest. En dan denken ze meestal, oh dat zijn profis, dus niet. En dat vertel ik ze ook. En dan kijken ze met grote ogen van ja, maar dat kan toch niet, dat zijn... hoe lukt het dan? Nou goed, dat kun je ze dan niet uitleggen. Maar onze repetitieschema's zien er als volgt uit. De jongens die krijgen een opleiding hier, komen bij ons in Duitsland. En dan repeteren wij gedurende 12 maanden aanstrengend, wanneer wij daartoe de gelegenheid hebben, op bepaalde stukken, bepaalde werken. Ik heb een sergeant tambourmeester die ervoor zorgt dat de show ingestampt wordt. Dus met andere woorden, een perfecte exercitie proberen wij dan. De ene keer lukt het wel, de andere keer niet helemaal, maar dat weet u ook. En zo proberen wij onze tijd daar te vullen, op een zinnige wijze. Een kunstzinnige wijze in de militaire dienst. En daarnaast krijgen we uiteraard ook de militaire oefeningen zoals de BLS dat van ons eist. En in samenspraak met onze legerleiding coördineer ik dat op papier. En dan weten de jongens dat ook vooraf dat ze in een week het veld in moeten. Maar dat is zo sumier dat ze in die week dan zoveel wordt bijgebracht dat ze dat alleen maar nodig hebben om te kunnen functioneren. En dat vind ik hartstikke fijn natuurlijk. En daardoor kunnen wij natuurlijk ook iets meer tijd aan veel muzikale toestanden wijden. Dus ik hoop dat het ook zo blijft, want dit is natuurlijk mijn laatste jaar. En mijn opvolger die dat overneemt, die zal ik natuurlijk ook goed instrueren dat uw orkest blijft functioneren. Natuurlijk op een andere wijze, maar dat het toch enthousiast en door blijft gaan. Goed, wat gaan wij vanavond doen? Ik heb het al verteld, wij gaan niet proberen u een perfect concert hier te bieden. Nee, we gaan gewoon heerlijk voor u spelen, dat u toch het gevoel krijgt van, kijk, dat is toch leuk wat ze daar doen. Een gedeelte daarvan dan. Aan het eind, zo ongeveer aan het eind van ons concert, dan verwacht ik heel wat van u op het podium. Die het instrument van de jongens overnemen, misschien ook een dirigent onder uw midden. Dat we een massaal orkest hier kunnen maken. Dat we met z'n allen toch wel kunnen musiceren. Dus, denk er maar even over na. Goed, dames en heren, u heeft net dat van Leeuwen gehoord. We gaan nu verder met Free World Fantasy. En dat is een stukje van Jacob de Haan. Dank u wel.
Goed. Ja, dames en heren, ik hoop dat u genoten heeft. Wij gaan nu verder met Entrance March of the Piers van Arthur Sullivan. Ik neem aan dat u hem ook kent. Heel bekend. Goed, u mag natuurlijk rustig doorgaan, want ik zeg het ook aan mijn jongens. Ze mogen rustig uitblazen, maar ze weten dat muzikanten in de zaal zitten.
zeg ik nou tegen u, u mag rustig doorgaan met uw beeldje. Die stoort ons niet. En dat verhoogt in de sfeer.
Goed, wij gaan door met onze marcheserie. U krijgt nog van ons te horen de Light Cavalry, heel bekend, van Soupé.
dames en heren, gelet op het feit dat wij al de hele dag bezig zijn. Op zichzelf is het natuurlijk niet erg. Maar muzikanten als we zijn, willen altijd een beetje rust hebben. Luie mensen zijn dat ook muzikanten. Goed, wij gaan ons eerste deel besluiten met de mars van onze regimentscommandant. Regimentskinder, want we horen uit het regiment uiteraard. En daarna houden we dan een kwartier pauze en dan gaan we daar rustig door. Dames en heren, nog een kleine bijzonderheid. We hebben ook een nieuwe CD
op de markt gebracht. En uiteraard ook een cassette. Helaas geen LP, want ja, die dingen worden niet meer verkocht, die schijven. Je kunt ze natuurlijk op het strand zo over het water gooien. Maar wij hebben tegenwoordig bijna allemaal een cd thuis. Dan niet een cd, dan wel een cassette. Onze cassette die kost 20 gulden en onze cd kost 30 gulden. Niet duur, hè? Buiten kost het duur. En de muziek die erop staat, dat is werkelijk je van het. Dames en heren, we vervolgen ons programma met Bohemian Rhapsody. En dat is een arrangement van Oosterman. We spelen daarna nog 3-4 nummers en dan verzoek ik alle muzikanten die daartoe genegen zijn, maar zoveel mogelijk uiteraard, op het podium te komen om dan gezamenlijk een geweldig muziekfeest van te maken.
Maar dat is uiteraard de bedoeling. Dan zijn we allemaal Limburgse jagers. Waarom? Ja? Ja. Ja, de heer Nobbele. De heer Nobbele die werkte mij net even. We zullen... Oh, los contact, los contact. Ja, lief. Wij zullen straks tulpen uit Amsterdam spelen. En misschien, want u zit al de hele avond naar onze luisteren. Hè? Nou, daar was je ook moe van. Zullen we dan voorstellen dat we dan aan het eind van de avond dan tulpen uit Amsterdam spelen. Waar wij dan allemaal gewoon een gezellige danspartij hiervan maken. Aan het eind. Gewoon aan het eind.
Goed, dames en heren, dit was natuurlijk een gewaagd stukje. Wij hebben muzikanten in de kapel die niet langer bij ons zitten dan 3 weken. Klopt het? 3 weken? 4, nou 3,5 weken. Dan moet u begrijpen dat in die periode het aanstrengend is om een programma voor te bereiden, om dat aan het publiek te brengen. Maar goed, mensen buiten die kunnen dat namelijk niet begrijpen. En ik geloof niet dat het ook belangrijk is dat wij steeds bij elk concert die uitleg geven. We geven het hier wel. Waarom? Ja goed, we zijn kind aan huis hier, hè. Dus dat kan gewoon onder ons. Maar dat gebeurt dus nooit. Maar dan weet u ongeveer hoe het hier werkt. Als er mensen onder u zijn die de dienstplicht in moeten van het korps. Ja, ik doe geen wervingscampagne hoor, dat niet. Maar dan weet u precies waar u terecht moet als u een orkest moet hebben. Als u de dienst in moet, dan vraagt u gewoon het Van Varkenoord en Limburgse Jagers aan. En de meesten denken van, oh wacht eens even, als ze daar moeten, dan is het Noord-Duitsland en een eentonige rotzooi is dat daar. Nee, zo is het dus niet. Het is een heel goede club. Wij musiceren heel veel, gaan overal naartoe, leiden een eigen bestaan bijna. Ik moet even stoppen. Maar goed, we behoren tot het bataljon en uiteraard tot het regiment. En leiden een dusdanig bestaan dat wij toch de vrijheid hebben om datgene te doen wat wij muzikaal moeten doen. Goed, dames en heren, we gaan nu door met James Bond 007.
Ja, weet u, dames en heren, je zou een hele avond kunnen vullen met muziek en weer opnieuw beginnen met alles wat je gespeeld hebt. Maar dat doen we dus niet. Muziek is net opium, zei ik al, zo net een gezelschap hier. Als je eenmaal mee begint, dan ga je mee door. En dan krijg je er vonk in en dan blijft het doorbranden. Goed, we spelen nu voor u Rivierend Cyclus van Malando in een arrangement van Kees Vlak. Heel bekend. En het is natuurlijk een eigen interpretatie. Dus vergeef het ons hier en daar. Maar wij hebben bij de Limburgse Jagers in vele stukken een eigen interpretatie ook. Dank u zeer.
Ja, we gaan nu door met Catholic Trumpets. En daar zult u drie van onze solisten horen. En die hebben het niet zo lang geleden op de lessenaar gehad. Dus, nou, de spanning wordt, dat is de grote voor u, hè. Goed, verder wil ik daarmee ons officieel gedeelte dan besluiten. En de mensen die straks na Catholic Trumpets met ons willen meespelen, verzoek ik direct daarna gelijk plaats bij ons op het podium te nemen. Genoeg gegadigden? Is er ook een dirigent erbij? Ah, goed, we komen erop terug. Ja. Bye.
een stukje voor 4 trombones, of 5 zelfs. Finish lights. Goed, we hebben het kunnen overbruggen, de afstand was een beetje ver, maar het is gelukt. Dames en heren, dit is natuurlijk het einde van ons concert. We willen dan nu besluiten. Maar voor we dat doen, verzoek ik enkele leden naar voren te komen. Nou, enkele, heel wat. Komt u maar rustig. Neem het instrument van uw collega over. En dan kunnen we dan verder gaan met musiceren. Alsjeblieft, komt u maar. Ja, schaam je maar niet. Kom maar rustig op het podium. Wij moeten het ook doen. Nou, kom maar rustig. Laat je niet kennen, Limburgers. Limburgers, laat je niet kennen. Komt u maar. Zoveel mogelijk, komt u maar. Komt u maar. Allemaal een warm applaus, een warm applaus. Zoek u het instrument maar uit dat de mensen spelen.
Nou, welkom. Komt u maar. Ja, applaus, applaus. Applaus. Master Medici. Master Medici. Ja, best is goed. Blijf eens spelen, want zij... ga niet meer lezen. Hier met de buurt samenlezen. Met de buurt samenlezen. Samenlezen. Dan moet je stoel zoeken. Heren, heeft u allemaal een plaatsje? Ja, deze grap kan je natuurlijk niet overal uithalen. Hier wel. Allemaal muzikanten. Wacht even. Mars en Medici. We zullen in ieder geval nu met de mars beginnen. Mars en Medici. Is er ook een dirigent in de zaal? Komt u maar. Applaus. Applaus. We zullen nu Mars en Medici spelen. Kunt u er maar zitten. Kent het? Ja, ik zal er maar inslagen. Ik kan het zo beginnen. Dat kan ook. Nou, uw naam is meneer de dirigent. Nou, hiervoor is daar de voorzitter van de Harmonie, Joep Handels. En die zal nu voor u dirigeren. Mars en Medici. Nou, gaat u gang.
dan moet u, dames en heren, nieuwe leden. Moet je even opletten. Op een gegeven moment maak ik van die grote vertragingen, maar die bereikt voor. En op een ander moment moet je maar staan dat je zo aan het einde kan staan, maar de wetgeving heeft uitgemaakt. Wij gaan door met het Instant Concert van Harold Wolters. En dan moet u raden hoeveel melodieën daarin zitten.
is aardig gelukt, hè? Meneer de regimentscommandant. Ik wil nu onze regimentscommandant uitnodigen om op het podium te komen om zijn eigen mars te dirigeren. Ja, u heeft het deze week nog gevraagd. U bent het nog niet vergeten. Alsjeblieft. Heren PLJ-mars. Nou. De muziek, ik heb de muziek. Ja, ja. Zijn we wel? Dit lijkt wel de Night of the Proms. Maar we kunnen het gewoon dopen tot Night of the Proms. Meneer de Gemmerscommandant. Goed, dames en heren, aan alles komt uiteraard een einde. Onze jongens die zijn werkelijk moe. U heeft het duidelijk gehoord in bepaalde stukken. Die hebben verschillende marsen gehad natuurlijk. Hun embouchure is zowat kapot. Maar we eindigen nu met het volkslied, het Limburgs volkslied. En dan verzoek ik iedereen te staan, aan ieder te staan en luid op te zingen.
hebben voor u gemusiceerd en u gaat dan voor ons dansen. Dames en heren, ik wil niet veel woorden vuil maken. Ik zou wel maar één woord nog zeggen. Vrienden, bedankt. Nogmaals bedankt, het was schitterend. De regimentscommandant is de baas, maar de kapelmeester krijgt de fles. Ja. Ah. Oh. Don't ver. Ik heb niet de fles, maar wel het laatste woord. Dames en heren uit Blijerheide. Ik heb het tegen u, maar ik heb het ook tegen ons orkest. Ik heb vanavond het zoveelste optreden van ons eigen fanfarekorps meegemaakt. En ik vond het vanavond geweldig. Ik heb kritisch geluisterd. Het was ongelooflijk gaaf wat hier gebracht werd. En ik denk aan de reacties in de zaal gehoord hebben dat u ook enorm genoten hebt. U bedankt voor uw geweldige wijze waarop u hebt gereageerd. En het orkest bedankt voor het geweldige concert. Ik ben trots op dit fanfarekorps. Ik ben de enige regimentscommandant met zo'n fanfarekorps. Hartstikke bedankt.
Dames en heren, u was geweldig publiek. De regimentscommandant heeft dat al verwoord. Ook van onze kant hartelijke dank en misschien tot volgend jaar. Hè. Hallo. Ja, dank u wel. Heer de Westerlid,
Goed, dames en heren, wij spelen nu Regimentskinder, een heel prachtige mars. En daarna hebben we dan 5 minuten pauze om even uit te blazen, want ik ben een drijfnat op het ogenblik. Ja, vanwege die lampje. Ja, ook wil ik het eerlijk op het televiseren hoor. Wij hebben ook een cd op de markt gebracht. En een cassette uiteraard. En ja, de prijs valt bijzonder mee. De cd kost nu maar 30 gulden. En ik zet er 20. Dus heel goedkoop. Ik ben er bijna zeker dat van u duurder is. Goed, u kunt hem straks in de pauze bij onze jongens voor dat bedrag krijgen. Dank u wel. Ja, dames en heren, we gaan nu door met Samba Sensation. Dat is een beetje Zuid-Amerikaans.
merkt u dat ons repertoire bijzonder uitgebreid is. We gaan nu door met het Zuid-Afrikaanse nummer Summer Sensation. Goed, dames en heren, wij begonnen ons programma met de Florentine Mars. Heel bekende mars, dat is een oude klassieker. De meeste kennen het.
Ja, dames en heren, wij begonnen ons programma met de overture Leichte Cabaret. Ja, componist. Leichte Cabaret van Spee.
Du musst mal einen sagen, ne?
Dames en heren, op de eerste plaats wou ik u allemaal bedanken dat u gekomen bent. Want onze kapel, en ik mag wel zeggen, onze Limburgse jagers hebben vanavond de Tour de Limburg, zoals het genoemd wordt, afgesloten in Limburg. Daar zit ook nog bij en dan wel op de binnengang van het kasteel. Mag ik de kapelmeester en alle jongens bedanken. Ik heb met ze gesproken. Ik heb met alle jongens gesproken en ze zeiden, dat mag voor mij ieder jaar, maar dat kan niet, want het is tenslotte een Spichtenkoor en ieder 2 maanden wordt een x aantal mensen van hun gewisseld. En gelukkig is het wel zo dat het koor steeds op peil blijft. Ik hoop althans uw kapelmeester bepaalt de tijd dat u er nog bent. Mag alle u hartelijk bedanken voor de uitvoering hier in Limburg. De kapelmeester weet dat ik iets van het koor af weet. Anderen niet. Ik wens nog een goede uitvoering, direct, want er gebeurt iets bijzonders en dan hoop dat een hoop aantal mensen reageren. En ik wens u een hele goede reis naar Zeeland. Mijn dank. Dank u wel. De hele stad. Goed, dames en heren, we hebben al veel voor u gemusiceerd. Nou is het de beurt aan u. We vragen wat muzikanten. Komt u maar. Ook de dames. De dames zijn ook van harte welkom. Ja, goed. Ja, is er ook een dirigent aanwezig? Een dirigent? Een dirigent? Is er ook een dirigent aanwezig? Ja, even geduld, we moeten even afstemmen.
Ja, dames en heren, zo gaat het elke dag toe. Voor een muzikant in feite met zijn marsen en zijn concertwerken begint, moet hij dit soort oefeningen doen. Elke dag. De hele dag. Dus de verenigingsbesturen die hier zijn, weten dat gelijk.
Ja.
En dat doen we natuurlijk met onze regimentsmars, PLJ-mars. Met dezelfde mensen, maar het land weer door. Daar hebben we nog.
doen we dan, hè? Wat gaan ze later doen? Ga maar nog, ga maar nog. Hallo, hoi. Verwachtelijk. Kijk.